Eerst die kwestie die al zo lang speelt en ook dit weekend met Pasen weer opspeelde. We hebben de paus gehoord. Hij heeft in alle talen zo'n beetje zalig Pasen geroepen, maar hij zweeg ook in alle talen over het misbruik. Dat deed u overigens niet, Hans van Bodaar. Wij hebben wat beeld opgenomen van een mis die u heeft geleid gisteren, geloof ik dat het was? Gisteren, ja. In Hengelo, hè? In Hengelo. Ja, een klein stukje. Hoe beschamend zijn wij dat deze dagen niet meer bewust, nu wij als katholieke geloofsgemeenschap worden ondergedompeld in de schande, een appschande van religieuze en priesters die aan hen toevertrouwde kinderen en jonge mensen hebben misbruikt. Als gevolg waarvan Christus gelaten is geschonden en wij, zijn kerk, mede te schande zijn gemaakt. Hoe is het om deze dagen priester te zijn? Nou ja, die moet je natuurlijk voortdurend verantwoorden. En ik heb dat dan gezegd, maar vele mensen hebben dat gezegd. Hè? Ook bisschoppen en andere priesters hebben dat gezegd. Ja. Wij staan in de beklaagde bank en we blijven daar nog in staan. Ja. En heeft u dan het gevoel dat u in de beklaagde bank staat als katholieke organisatie omdat u dader bent of slachtoffer? Nou ja, ik heb iets in mijn jeugd meegemaakt van de slachtofferkant, maar dan was het alleen maar machtsmisbruik. Het is wel zo dat iedereen die dus nu van wie het naar buiten is gekomen, dat hij op enige wijze slachtoffer is geweest, dat bij die gedachten terugkomen hoe dat was in je jeugd. En zoverre maak ik dat van die kant ook mee. Ja. Maar ik voel me ook medeverantwoordelijk, vermits ik dus tot die gemeenschap van de katholieken behoor, ook verantwoordelijk voor de kant van de daders. Ik sprak ook niet voor niks over een erfschuld. Mm-hmm. Ik vind dat wij die erfenis nu meedragen. Dat u de erfenis is van mensen die het fout hebben gedaan in uw katholieke kerk. Ja, en ik geven dat aan u over als het ware. Want ik ben ook een priester. En ik moet dus ook. Ik voel me dus ook persoonlijk in die beklaagde bank staan, omdat ik. Ze zijn toch mijn medebroeders, ook al zijn ze meestijds al gestorven. Ja, wordt u daarop aangesproken? Ja, we worden er wel veel op aangesproken. Ja. Maar ik bedoel, in de agressieve, negatieve zin? Ja, ik krijg vooral nogal agressieve mails. Wat is de aard van die mails dan? Nou ja, dat laten we zeggen, dat het kennelijk geoorloofd is om aan kinderen te zitten door priesters. En het zit natuurlijk achter dat wij menen als katholieke kerk dat wij hoe de moraal eigenlijk idealiter zou moeten zijn. En nu kan iedereen zeggen, kijk eens, dat zijn die katholieken, dat zijn die priesters die zo goed weten hoe het moet. En ze doen het zelf ook. Ja, daar hebben ze natuurlijk wel gelijk in. Hebben ze volkomen gelijk in, ja. Ja. Dus ik heb ook niet veel verweer tegen. Nee, ik wou zeggen, wat kunt u daar eigenlijk tegenover zetten? Nou, door eerlijk te bekennen dat het je zeer spijt en dat het je zeer schaamt, dat alles onderzocht moet worden, dat er zo transparant mogelijk gewerkt moet worden. Er is een commissie, zoals u weet, Deetman. En er is ook een bredere commissie, gelukkig, die nu aan de orde komt door de overheid ingesteld. Dat zijn allemaal redenen waardoor de zaak. Maar het zal tijden duren voor het vertrouwen terug is, als het ooit terugkomt. Ja. Zou niet de grootste, of de man met de meeste macht in uw organisatie, namelijk de paus, zou die niet een woord van gebaar hebben moeten maken dit weekend? Ik heb het in zekere zin wel gehoopt, als West-Europeaan. En tegelijkertijd heb ik het niet verwacht. Gehoopt omdat dat een zekere rust zou geven. Dat verwacht men eigenlijk. Maar ja, de kerk is natuurlijk. De paus is natuurlijk niet een. Is wel een staatshoofd, maar niet iemand die een regering leidt. Het is typisch politiek gedacht om dat te vragen. Ten tweede is het zo dat hij is natuurlijk toch ook leider van een wereldkerk. En toen de schandalen aan de orde waren in Amerika en Australië, heeft hij ook niets gezegd. Het is toch een wereldkerk. Ja. Dus hij heeft dus een gebaar gemaakt met die brief. Hij heeft met de slachtoffers gesproken in Amerika en Australië. Ik hoop. En het zal me ook niet verbazen dat het zal gebeuren dat hij dus met de slachtoffers zal gaan spreken. Maar dat moet natuurlijk georganiseerd worden. En dat is natuurlijk ook langzaam in de kerk. Maar dat zal denk ik wel gebeuren. Ja. Laten we heel even kijken naar wat er allemaal wel zo gebeurd is dit afgelopen paasweekend. L'uso dello stereotipo. Il passaggio dalla responsabilità e colpa personale a quella collettiva. Mi ricordano gli aspetti più vergognosi dell'antisemitismo. Con lei il popolo di Dio, che non si lascia impressionare dal chiacchiericcio del momento, dalle prove che talora vengono a colpire le comunità dei credenti. And that is the pause. Salis Pasen. Ik wil mijn hartelijke dank tot uitdrukking brengen voor de vrije bloemen uit Nederland voor de paasmis op het Sint-Pietersplein. Ik
Kijk, dan hoor je de paus danken voor de bloemen. Dat is natuurlijk allemaal heel erg leuk. Maar dan denk ik, als niet-katholiek... Mm-hmm. Ja, dan zou het toch makkelijker zijn om misschien... of beter zijn als hij wat anders had gezegd dan danken voor de bloemen. Ja, maar dat is precies wat ik al heb gezegd. Hè. Het is een wereldkerk en het is vandaag de verlenging van Pasen. Het is het hoogfeest van Pasen. Daar hoort alleen vreugde bij. Het is het probleem van nu van West-Europa. In Amerika, Zuid-Amerika... Ik wil niet zeggen dat het daar allemaal koek en ijs zal zijn. Mm-hmm. Maar daar kiest men dus niet voor. Laat ik het vergelijken met de dood van Diana destijds. Ja. De koningin Elisabeth zat in Schotland... Zij heeft zich laten, maar zij is dan ook nog staatshoofd. Hè? Ja, zij heeft toch een andere positie dan de paus. Zij is op noodgedwongen teruggekeerd naar Londen... omdat het volk wilde dat ze terugkwam... omdat hij zo treurde om Diana. Precies. Dus die druk is op de paus in zekere zin aanwezig. En toch denk ik dat hij dat niet zal doen. Hij zal eerder kiezen om te spreken met de slachtoffers. Want hij zal zich niet persoonlijk verantwoordelijk voelen voor de daders... die dat hebben gedaan. Of zoals ik dat ook probeer als knecht. Hè? Dus mm-hmm. dat je schaamt. Die man die maakt ook het nodige door. Nu. Maar denkt u dan dat door deze strategie te volgen... dat de paus het toch laat liggen bij deze afzonderlijke mensen... die allemaal de fout in zijn gegaan... en dat hij het niet trekt naar een organisatie waar een aantal dingen fout zijn? Jawel, en aan het slot van de brief aan Ierland... heeft hij aangegeven dat er grote maatregelen komen. Kijk, als ik het zo mag zeggen, er zijn twee... Natuurlijk is dat Vaticaan eeuwen oud en het is ook in zekere zin... gesloten geweest altijd. Ja. Dat wordt langzamerhand opengebroken, dat er meer vrouwen eindelijk in de top komen, dat er meer leken mannen in zitten enzovoort. En bij diegenen die dat hebben willen openen, hoort Ratzinger, mm-hmm. die nu paus is. Hij heeft ook in 2001 per se gewild dat alle wat er schandalig is in dit geval met kindermisbruik, dat dan in Rome wordt gemeld. Er zijn maatregelen aangekondigd dat het werkelijk de zero-optie is. Hè? Dus iemand die iets doet, wordt uit zijn ambt verwijderd. Ja. Dus dat zijn een aantal dingen die wel aan de orde zijn. Maar ik beleid het eerlijk. Ik had het wel prettig gevonden als bij die brief van Ierland... ook nog eventjes Nederland was genoemd en Duitsland was genoemd. Dan vraag ik me af, waarom kan dat niet? Nou, ik was bij die persconferentie aanwezig. Ja. De woordvoerder Lombardi zei toen... ja, maar Ierland is een heel aparte kwestie. Dat is het ook. Maar wat is er nou tegen om dan aan het slot van die brief... toch nog iets te zeggen over de rest van West-Europa? Ja. Had de vorige paus dat niet misschien wel gedaan? Kijk, de vorige was een hele andere man. Ik kan me nog herinneren dat er ook wel eens het nodige aan de hand was. Hij was een keertje op Sicilië en toen nam hij de maffia in de tang... Nou, dat deed hij heel behoorlijk. En hij was een keertje, toen was het jaar 2000, het jubeljaar... toen vonden de gay mensen vonden het van groot belang om dan maar naar Rome te gaan te demonstreren. De volgende dag stak de paus zijn hoofd uit het raam met Angelus gebed... en ging behoorlijk de keer. Ja, dat is wel meer wat ik wel zou willen. Ja. Ja, en dat kunt u wel willen, maar ja, u kunt daar verder waarschijnlijk geen invloed op uitoefenen. Nee, dat is een andere persoonlijkheidsstructuur die deze man heeft. En zijn er nou mensen om hem heen die nu allemaal zeggen... paus, u moet eigenlijk dit, paus, u moet eigenlijk dat? Ongetwijfeld wordt hij geadviseerd. Maar het is toch wel zo, denk ik, dat hij... Je ziet nu in deze afgelopen week dat overal in de wereld, bisschoppen vooral... spreken enerzijds dat het natuurlijk een schande is dat we ons moeten verbeteren... en anderzijds om de paus te beschermen. Die gaan rond hem heen staan. Maar ik ben ervan overtuigd, zijn openheid kennend... Dat hij die maatregelen die hij nu aangekondigd heeft... verder zal zetten. Maar ik vind het wel jammer... dat er nog zoveel gedaan moet worden in Rome aan de communicatie. Mm-hmm. Toen die affaire was met Williamson, zoals u zich nog herinnert... die bisschop die overigens nog steeds gesuspendeerd is... Dan had ik het liefst gehad dat hij meteen de zondag erop in het Angelusgesprek had gezegd... dat is die zondagmiddag om 12 uur uit het raam... dat hij meteen iets had gezegd. Daar hou ik van. Ja. Omdat ik natuurlijk een West-Europeaan ben en omdat ik ook hou van snelheid... En omdat het ook een beetje lijkt alsof de grootste zorg voor de katholieke kerk... op dit moment is om de institutie in stand te houden. En dat mensen die om de paus heen zijn gaan staan... tot nu toe eigenlijk alleen maar zijn gaan wrijven in een vlek. En de een komt met antisemitisme en de ander zegt... Dat is een ongelukkige uitspraak van deze prediker. We zijn dus ook niet zo top-down. Hè? Die man is vrij om te spreken wat hij wil. Dus dat heeft een Joodse vriend tegen hem gezegd. Maar ja, als je dat hoort, dan denk je... ja, maar alles wat met holocaust te maken heeft, daar moeten wij katholieken zeker afblijven. Mm-hmm. Elke vergelijking, dat opzicht, dat gaat ook voor de grote man die aan deze tafel zat, een paar keer geleden, kun je beter niet zeggen. U doet op bisschop Simonus. Die heeft dat heel goed bedoeld. Dat heeft hij ook hier uitgegeven. Hij heeft ook uitgelegd waarom hij het gedaan heeft. Hij heeft het ook betreurd. Dat heeft Cantalamessa nu ook gedaan. Een gulden regel zou moeten zijn in de communicatie. Alles wat met de Tweede Wereldoorlog te maken heeft, en zeker met de Joden te maken heeft. Vergelijk dat niet, en zeker niet vanuit de katholieke kerk. Hoe kijkt u? Bent u een katholiek, meneer Bartels?
Ja, leek mij zo, dacht ik. Van origine katholiek opgevoed. En hoe kijkt u naar deze hele kwestie? Ik herken heel veel woorden van meneer Bodaar. Heel veel verhalen uit de katholieke kerk herken ik. Niet van zo nabij, maar het lijkt me nooit verkeerd wanneer er fouten gemaakt zijn in het verleden. Dat je daar toch een keer kont van doet en vertelt dat je je excuses aanbiedt. Ja, en gewoon sorry zegt, maar ook daadwerkelijk maatregelen neemt om ervoor te zorgen dat het niet meer gebeurt. Nee, maar dat heeft de paus herhaaldelijk gedaan. Dat heeft hij in Amerika gedaan, in Australië gedaan, dat heeft hij in Ierland gedaan. Dat gebeurt steeds, maar dus het mea culpa wordt steeds uitgesproken en zal nog verder worden uitgesproken. En dat er maatregelen genomen moeten worden en dat het eventueel ook geldelijk zo zou zijn. Daar heb ik allemaal niet zoveel verstand van. Maar het gaat er natuurlijk om dat het van groot belang is in de hele maatschappij, dat het slachtoffer nu in het middelpunt staat. En dat het meest nabij moeten wij het slachtoffer zijn als kerk. Daarbij mogen we overigens ook niet uit de barmhartigheid de daders vergeten. Die zijn ongeveer allemaal half dood of zo. Mm-hmm. Of in een bejaardenhuis. De meeste althans, neem ik aan. Ja. Maar goed, die kerk heeft natuurlijk toch een soort cultuur van schaamte en zwijgen gehad over deze kwestie. Denkt u dat die cultuur nu verbroken is? Nou, dat hoop ik. Daar doelde ik op toen ik zei dat langzamerhand ook het Vaticaan wordt opengebroken. De enige manier waarop je dus geloofwaardig kunt blijven in de westerse wereld is transparant zijn. En daar moet hard aan gewerkt worden. En ik neem aan dat een les is die nu ook in Rome verder, dat leren ze al, maar verder wordt geleerd. En het morele gezag van de paus, is dat minder geworden? Nou, de persoon van de paus denk ik niet. Ik denk dat we moeten toch een periode van herstel doormaken. Dat geldt niet alleen voor de paus, maar dat geldt ook voor de bisschop en voor de priesters. Ja. Maar zou deze paus de persoon zijn om dit te veranderen? Want volgens u zei, deze paus heeft de zaken aangepakt. Maar volgens mij heeft deze paus juist helemaal de zaak niet aangepakt. Want in 2001, 2002, dat was met Pater Murphy in Amerika. Hmm. Dat doelde u op met die 200 jongetjes. Nee, dat speelde de jaren 90. Oké. Okay. Nee, dit is ingesteld naar aanleiding van die schandalen in Amerika. Toen is dit ingesteld. Want toen was hij nog kardinaal Ratzinger. Ja. En hij heeft het toen niet bij de politie, niet naar buiten gebracht. Maar hij heeft het intern bij het Vaticaan. Nee, dat is anders. Dat is de New York Times kwestie. Dat is weersproken. Door die site is dat heeft staat weer een ander verhaal. Dat is over gesproken. Dit is pas in het Vaticaan gemeld, al veel later, aan het eind van de jaren 90. En toen is die man tegen naar de hand gestorven. En toen hebben ze dus niet meer dat proces voortgezet. Dus dat heeft de New York Times wel zo gebracht, maar dat is op allerlei manieren, dat is een beetje te kort om dat allemaal zo uit te leggen, maar dat is weersproken. Dus er is een heleboel gaande. Dus Ratzinger, als kardinaal destijds, als die president van de congregatie van de geloofsleer, heeft wel degelijk maatregelen genomen. Dat is ook de tegenaanval, om het maar zo te zeggen, vanuit het Vaticaan nu. Maar om het binnen een Vaticaan tribunaal te houden is natuurlijk niet goed. Nee, maar het was een tribunaal in Amerika. Het was dan door de wereldlijke overheid in Amerika al geseponeerd. Mm-hmm. Dus het ligt veel ingewikkelder dan dat. Bovendien, de New York Times heeft toen ook een citaat gegeven van een rechter in de kerk in Amerika. En die heeft nu bekendgemaakt, het was ook handgeschreven, en heeft gezegd, dit is mijn handschrift niet. Ik word geciteerd in de New York Times en ik ben helemaal niet opgebeld. Mm. Dus het ligt veel ingewikkelder. Dat het nu lijkt. Ik herinner nog dat u, ik weet niet meer, ik geloof in Vrij Nederland, 2 of 3 weken geleden zei van, ja, ik zou nog wel zelfs achter de tralies willen gaan zitten als ik daar mensen een plezier mee doe. Of was dat op die manier? Maar dat is zo gekomen. Op een gegeven moment vroeg de interviewster, moeten die mensen misschien nog achter de tralies? Toen zei ik, goh, ja, maar die mensen zijn dus dood. Of ze zijn in het bejaardenhuis. Maar ik vind wel dat er reiniging moet komen. En dus snoods, als dat helpt, wil ik best achter de tralies. Maar ik zei er ook bij, dan kun je ook boeken lezen en boeken schrijven en zo. Dus ik heb het iets ironischer bedoeld dan juist, de kop van het artikel. Juist. Want we vroegen ons nog af of u wel konden bereiken, maar dat lukte nog wel. Goed. Ik wou zeggen, genoeg hierover. Dat is het voor nu wel, maar dit is voorlopig niet uit de wereld. Nee.